Intussen zullen we het hebben over de hele finales van Liet in Iduna en het bolwerk. De vraag is vanzelfs binnen er genoeg leuke Frieske liedjes instuurt voor die hele finales. En voldoen de kandidaten een beetje aan alle eersten. Douwe Talma die ging met de organisatie op pad en die zocht het uit. Ah, goeie jongen. Goeie. Hoi. Kom even clipken. Nou ja, kom er maar even in. Mooi. Dus al even aan de gang. Ja, ik ben al druk bezig. Waar ben je mee bezig? Nou ja, maar Liet. Liet wat toen het overweek even wat ons zien. Nog even naar de deelnemerslijsten en nog even wat clipjes en zo zien. En ja, alvast een beetje in de stemming komen. Hè? Het is af en vier. Niemand loopt in de wat van. Maar wat is dat zo dun? We starten eerst op 9 april hebben we een hele finale in Uduna in Drachten. En 17 april op een middag dan hebben we een hele finale in het Bolwerk in Snits. En de finale die is op 4 juni in Ljouwert. En is liever wat populair onder de Friezen? Nou, ik hoop dat het wat populairder wordt. Als je een oude jaren, dan ja, neemt dat wel weer wat terug. Dus ja, dat doet u goed. Neem eens wat voorbeelden hoe je met ompakken om in de picture te komen. Nou, we hebben dit hier inschreeuwen. Ik wat verloren. Dat hier in ieder ik needzaak. Want voor hen die altijd 4 voorrondes. En dan kon opjaan is gewoon spelen in de voorronde. En mooi, er waren maar 4 van die voorrondes te financieren. Nou ja, dat waren we de regelen hier. Dus we hebben de verkeers en dat bands in ieder geval en muzikanten zelf een eigen film op koer nemen. Dan heb ik wat materiaal om wat mooi te doen. Is in de pers wat meer dingen met social media te doen. Dus op die manier ik wat ja, een eigen impuls. Frits is de man van de kwaliteitscontrole. Want als het alles via internet dorst, dan wist nooit wat van figuren hadden opjouwen. Hij gaat nou op huisbezoek bij Orne Veenstra. Hey man, Ah, goedenavond Anne. kom binnen. Hoi. Hoi, Hoe is het? Nou, prima. Goed. Je verliert. Al druk aan het oefenen? Ja, jaren al, hè? Ja. Nou, prachtig. Nou ja, ik kom vanavond even laat, want nou, wij doen altijd een check-in bij alle deelnemers die het meedoen. Ja. Nou, ik heb dus een aantal vragen voor die. Het levert hele leuke dingen op, maar er is wel iets dipke om het samen te zitten in het aanmeldingen. Van mensen die zeggen, we willen graag meedoen, maar die vinden het maatje van zijn filmpje wel wat een drompel. Als ik meer liefde heb, uw kunst, Nou, ik moet die jaarlijks even wegen. Ja, nou, ook is erop gaan staan. Kijk. Nou, 70,8. 70,8. Nou, prachtig mooi gewicht. Zal ik even opschrijven? Nou, wie liet oors altijd in de harmonie in Ljouwert. Maar nou heb ik begrepen dat je hem dit hier daar net mee zit. Klopt dat? Nee, we beginnen naar een boetellocatie. En hoe dat precies eruit komt, dus je dan krijg je binnenkort nog volle meer over die jaren. Meten is weten, hè? Van top tot teen. Nou, ja, maar even. Zo, is wel? Zo, ja. Ja, mooi. Houd er die vinger erin bij. 1,83 meter. Prachtige lengte. Dat beetje boven gemiddelde niet. En ik ben ouder hier bij het Sonsfestival in Italië geweest. En wie ben ik van doel om hun festival in Ieperlof te doen. En ja, dat idee en die ervaringen daar, ja, dat sprutst me wel heel erg gewoon. En we zien maar een heel soort happenings hier in Friesland. Van mij in Friesland, ik graag naar Boetentuin, maar mooie festiviteiten. Zoals naar Ieperlof spullen, dat soort dingen. Dus Ieperlof festivals. Ja, waarom zonder dat nou liet een keer beziet je wel. Dan leef je dat in ieder geval in het jubileum hier Pibieri. Een klein deuntje. Kutzooi, kutzooi, kutzooi. Het is een kutzooi. Zo doen we dat wel. Ja, nee, mooi.